Uw auto had het bij dus we wachten op een sleepdienst. Die vallen op met de door in huis. Het wiebelt nogal. Het bent altijd stil daarachter, ja. Oh shit, maar ik zit de ruïne verder van mijn nachteten. Goedemorgen naar je dag en naar je vlog. Zo had je hem sjoggen. Is iedereen op hun naar voort. En waarom is iedereen voort en waarom ben we hier nou? Uw auto had het bij dus we wachten op een sleepdienst. En dan halen we een huurauto op. En dan gaan we weer verder. Nou, later. Ja, nou, wie rieden wij? Soort van. En nou, we staan in de Riga om weer eens nieuw papier te krijgen. En Jelke is aan de kant, want ja, die in de spech. Die zullen je het zien om vervangend vervoer. Ik ben heel benieuwd. En dan hoop ik al eens een weer treffen. Dat zit wel zin, we beleven door. Hallo. Doei. Doe je, succes. Ja, onjoen. Hopelijk krijg je toch het vervoer. Ja, we zullen het best doen. Doei. Wie vallen op met de door in huis? Ja, vertel het maar dan. Hoi, goedemorgen. Hey, dit is de route voor jou. Ja. We gaan Jelderson, barbecue Jelder. Met gek. Maar vertel dat. Jim, Nee, Zij ben jij erbij. Ja. Goeie reis. dankjewel. Ja, doe ook zo. Want Joen. Wat Succes. is? Doei. Nemen. Ja, vet nog. Beste. Doei. Kan je even een doosje op zo? Joen, neem een doosje. Best, hak die hoor. Nou, een stapje meer slaan. Eerst even ergens. Dan kunnen wij wel left. Maar heen, want ik denk dat we hier mij op foto maken. Oh, dat is zo'n zak in. Ja, want wie wil geen foto's missen? Juster ging de eerste foto op mist. Ik had er wel gat heen. Ja, let's go. Nou jongens, en het valt wel wat op de oorhouders direct, maar we gaan de eerste foto van. Dus yes, hier ergens. Kijk, dat is natuurlijk bij mij. Even shit. Ja, Bijna. Hey, hierheen. hier. Nou, dat is nummer 1. En dan maken we deze man maar op ziekje, denk ik, Gothic. En de bison. De bison. Heel mooi. Ja. Denk erom, mama de wel. Ja, die ik weer. Dankjewel. Super. Go. En we zitten wat op een klusje samen sjuggen. Iedereen is weg. En ze staan er gewoon dan verdeelt hem dat we wat meer. Maar nu hebben we nog alle bier gekomen. Gauw weer binnen, kort. Ja, hier is er. We hadden man met de braadwoest en bier van. Jan Ton. Jan Tom. Oh, dit is hem. Dit is hem, Jan Tom. Een cactus. En een foto. Nou. Alweer, joh. Dit gaat slidjagen. Wat zou de hele dag goed? Nou, we hebben zo weer om op het volgende camping. Er is nog eens een view, jongens. Een wandelbrug. En daar, maar die tekst wordt echt op een foto. 1 of meerdere kilometer gaan de hangbrug op. En de oren met vanuit de zijkant een foto maken. Dus iemand in op de bergen en in de foto. Akkoord. Nou, we hadden een ticket gekocht voor de loopbrug. En eigenlijk hopen we dat een van de oren teams ons op een foto zetten wil. Want wie ben maar maar eens twaan, hè? Die hoort me al in een grote groep. Ja, is dit Ingo? Ik denk het. Of daar. Hoe werkt dit? Ja, goedendag. Wow, hoe zeg ik dat? We zijn chill. Giga. Nou, dit is wel leuk. Нужно было там звонить. Daar is Tien, dan krijg ik maar de auto hoor. Jeetje. Vet. Het wiebelt nogal. Het bent altijd stil daarachter, ja. Oh, zeker, die ben weg. Asje. Hatsé. Nee, dat is het niet. Cornelis en ding. Oh, dit is wel leuk. Dit is ook mooi uitzien, ja? Dit is mooi. Alleraast. Ik vind een foto maken. We zien hier zo even dit fotomaatje, we hopen we. Hè? Dat gaat vanuit. Ik zeg wel meestal, maar. Joe! Dat wie het. Dus loopbrugavontuur. Dan gaan we verder.
Heel binnenkomen. En we gaan die vonden. Er binnen al meer. Ga ik in de gaten. Er komen al hier auto's aan. Maar ja, zal even de foto. Maar het is weer een beetje om mijn oom of te geren. Maar krijgt hoe het komt. Hallo. Nou, dat is dan aan de ene kant ook wel weer jammer. Want in je auto er zit, dan wist het van, oh, daar is wat. Maar aan de andere kant is het ook wel leuk om een beetje balkort te doen en een kwart te treffen. Dat is ook wel weer gezellig. Maar dat is een beetje gezellig geweest, nou. Ja, foto 4. Even zien. Die hebben we. Die hebben we. En die hebben we nou. Maar we nou aan op zoek naar een soort van, ja, wat is het? Oeltje of zo wat. En we hadden oele. Daar is er. Het is slagen. En ik krijg een foto van Erik, Mark en Jelke. Die hadden hun nieuwe auto. Dus die kinderen toch ook weer verder vervieren. Dus dat is wel heel mooi. Het is uiteindelijk goed gekomen. Dus die man zullen u samen wat opzieken. Die zullen eerst per opdracht naar Oosland, denk ik. En dan komen ze aan die kant op. Dus wel mooi dat die in ieder geval nog mij nog kennen. We hadden de oele. De volgende is Een theepot. een koffiepot of theepot? Een maaienpot. Café zit erop. Een koffiepot, maar een beetje een reet. Doei. Boekje en daarna is Spider-Man. Nou, we zijn weer onderwijs. Met een slopel. En we reden hier trouwens naar het natuurgebied. En Erik zal even een rondleiding aan hoe dit gebied. Ja, nou, ik weet net waar we zijn. Je zegt net Amerika. Maar het is prachtig. Dan krijgen we weer een middel in de nowhere of Amerika. Maar je hebt jongens, we reden hier midden in het natuurgebied en dit mag een natuurgebied wijzen, maar nou, ze zeggen het 10.000 hectare groot. Maar dan had je hier al dikke pech hoor, want alle biem die jongen gaan zeggen, ja, dit leeft je een ambitie, maar we zitten hier op een plakje, daar had, nou, het skimmer had een kever in die biem zitten en die had het hele natuurgebied plat liggen. En gewoon 80 even dat het hersteld is. Ja, dat deed je net best. Dus hoe tak weer even op mijn terug. Ja. Dus we komen hier wel ergens om te zien dat het dan weer geweest is. Maar ben je nou even in de dikkies? En ja, we zitten weer in het Wilde Westen. We komen krijgen uit een plakje waar je bij hem vannacht is, jongens. Nou, in het Wilde Westen. Dat wie een Westerdorpen. Ja. Machtig. Muziekje erbij. Chits die had nog even een fest gezongen met de lokale band. Staat dat ik op film wil? Ja. Oh. Zetten we er ook even tussen, denk ik. Hier hebben we een beetje in dat gebied. Je has de helft van de BM, maar de meeste BM has hier al weghalen. En ze zeggen dat 20 tot 80 jaar het werk gaat om die hele generatie, nou ja, 3 generaties, nog om 2 generaties. Dat ze werk gaat dat het hele natuurgebied weer hersteld wordt. Ja, dit is wat een kever van kan, jongens. Die romt de bobbel aardig op. Ja. Hé? Hij romt de BM net op. Nee. Ik word er rommel, maatje. En dan uit naar. En dan horen dat we wel op je leiden. Nog alleen daar. Nou, mijn derde is een machine. Dus op 4 dat je hem zien kennen, binnen bij hem meer gewoon daar. Ja, kroon daar, hè? Ja. Ja. Dat is net een leeuw. Wat een kever nog een keer. En mama zegt, shit, hoe mooi smoek stretch alweer inrichten. Net dek. Weer wat auto's staan, zo dat budgetten dat er de cafépot staan zo. Ja. We hebben een fotoopdracht en we matten weer omheen. Henk klimmen en klauteren. Oh, lekkere kak. Dat weer krijgt wat best. Ja. Dat mat ik op een wc, hè? Ik geloof dat we hier omheen matten, jongens. Met ergens een ruïne wezen met mij op een foto. Nou ja, alles voor de teacher kantoor, hè? Oh, dat gaat. Jongen. Ja, cactus. Cactus. We zo'n de snelle route door, maar het is wel super stijl. Ja, BMK. Leefdag. Ik zie wel het hekje waar we heen moeten. We zijn er haast maar aan, echt weer. Ja. En nog hier een stapje. Yes.
meen dit? Oh shit, maar ik zit de ruïne verder naar van mijn nachtheger. Nee. Ja, dat is het hekje toch, of nee? Maar naar boven nog. Echt boven, Marianne. Dat is ook in een hele mooie trouwjurk, hè? Dat is leuk. Wauw, mooi plakje. Wel heeg. Dit is nog net een fotomoment, joh. Ja, hier, dat biedt hekje, denk ik zo. Dat is hem. Waar die toer. Waar die ruïne keert. Ik zal in dus dikke hol. Kijk dus. Yes. Slagen. En uit perfect. Ja, we genieten Van de view. van de bruid. Ja, dat is waar, maar. Ga met je hele team op skis en in ski-outfit op de foto. Nou, het lastig, maar we zijn wel wat skikleen hingen. Alweer het voorbij. We zullen je nog wel volwassen skikleen vinden kennen. Ben benieuwd. Alleen nog moetsen hier ding en voorbij. Of maar in een mooie gale jurk in, maar dat ken ik nog. En dan op skis. Echt wel leuk. Echt wel leuk. Gaat net iedereen. Misschien krijgen we extra punten. Ja, nee, alleen nog bijna skikleen. Helaas. Past je net met die Maria? Even de map terug, maar nog wat foto's sturen, appen en nog wat dingetjes invullen. Dus even echt er zitten en even een trosje. Onder het genot van een hapje en een snapje. We gaan met de Rebus Tour. Ja, dat wil je niet missen. Dit is kantoor, dat wil je niet missen. Lekker rijden. We hebben een mooi paard. Alweer per inhalen. Muziekje aan. Dan zie je de rest de brandweer. Ze gaan meer herrie dan dat ze vooruit komen. Ja, dat is wel. Ja, maar ik laat het er mooi voor. Maar straks een wibbehoeder gaat. Ga schimmen. Ah, ga schimmen, jong. De vrijwillige voorweer. Eindsatsleid. Achter die. Ik denk dat dit een endstenker weer. Is het twee heel terbiel komen, maar wie gaan ze beide spot, man? De adelaar en de rutjes. Wel heel dik alarm, ja. Alarm, alarm, alarm. Is de rutjes? Ja. Dit is hem. En de eagle. Ja. Hebben. Oh. Nou, kom maar mij, kijk eens. Je maakt een fotomaatje van de Bezer Skywalk. Even een hele kilometer rennen. Kijk, dan gaan we nog net genoeg rond de dagen. Marianne komt krijg van hinder. Get up, get up, get up. Marianne, we zijn er haast. Oké. 0,3. Oh, raas, ik ga flink naar beneden dit. Ja, dit is een mooi plakje, toch? Dat gaan we echt testen, ja. Wat druk daar, hè? Ik kan er wel eens zien. Ben je nou eigenlijk? Ben je helemaal in de tof? Dus, het is nog eens een uitzicht. Ik ben in de bruggen met Dresden. Oh, dat was je beus. Nog een dagopdracht en dat is een visje uit de vieren. Nou, we doen op zijn eigen manier even natuurlijk. Dus het is alleen een visje. Haha, te vier. Goed zo jongen, goed in best doen. U is teamlid. U is teamlid op Veske. We weer in de sleet bedaren. Ja, we huis teamlid op Veske. Nou jongens, we zijn er haast toch? We zijn haast op het einde. Van maar een paar foto's. Maar wil je ook het eigenlijk wel, Marianne, hè? Potverdikke, heel eind rennen. We zijn geen 18 meer jongens, dat vernemen we het al. Het wordt machtig mooi. Dus we zijn misschien al richting de camping in en dan ergens nog even een terrasje misschien pikken kunnen. Dat leek ons wel een heel goed plan. Want, Een leuk verhaaltje. ja, dat kist toe. Vermiste Kaktvisstift. dronken beland in de sloot. Weer teruggevonden. Weer opgehengeld. Ja, hey, we gaan terrasje op zitten. Water. Maat je maar eens even zien waar je bent in de dikke blauwe bolide. Jelke die bent er.
Die rieden dus nou gewoon hierin. Het is net oors. Maar ze zijn in de vogel in de meer ruimte en weer leuker, dat snap ik. Maar toch, ze kunnen weer rieden. Nou, succes nog even. Ja, doe. Lukt het wat al, ja? Wat? Lukt het al je wat? Ja, ik heb zo mooi zo. Hoe laat ben je nou uiteindelijk begonnen dan? Ja, wel, ben we bij de... En nu gaan ze weer inhalen. We hebben Ja, mijn hulp. Mijn hulp. Hey, succes hè? Ja, Peer. Die hebben we jongen, die ziet voor in het begin. Die twee hebben we net. Van nou, daar hebben we ja, al snap ik. geschreven. Ja. Nou, succes nog even, want haast. Hey. Ja, let's go. Even een mooi dikje binnen terug, tot de naartoe. En ondertussen jaren we even naar de kwalificatie van het Formule 1. Rijders boos zijn. We gaan ook weer rijden. Ja, we hadden laatst ook voen. Haast verberen, maar we hebben voen. Nou jongens, we hebben haast alle foto's. Dit is perfecto. En we zeggen al camping staan, dus ik denk dat we maar een paar 100 meter op de camping binnen. Kunnen we de daktent uitzetten. En dan kunnen we even in de rust, even in het chill. Perfecto mento. Klasse Marianne! Woe! Als je de shows die hier nou staan en die had voet in de gaten, dat is dan weer jammer, hè? Ja, nee, helaas. Ze had ik in de gaten. Nee, vooruit maar weg. Binnen meestelijk, hè? Op naar de camping. Finish! Woehoe! Finito! Nou, we zijn een plakje op zitje. Mooi bij het wetter, man. Nou, we zijn te plak met de tent erop. Ik zal me even wat opfrissen en dan doen het feest maar in. Aan barbecue jullie ook. En de mensen jongens spelen dus belooft een heel leuk jongen te worden. Het weer een topdive. We hebben van alles dienen en meemaken en beleefd. En topbar gewoon je dus tierenslag. Van ons succes, vond je het een leuke vlog? Abonneer je op Blauwtoen, kom heen en via het net de chill op te downloaden. Verdient tablet stil voor. Want night zit vlog. Hey hoi.